Mevrouw Rutte, wat betekent deze wedstrijd voor Aarschot? Ja, dwars door het Hageland. Aarschot is de parel van het Hageland. Dus voor ons is dat een kans om te laten zien dat we een hele sportieve stad zijn en een hele mooie regio. Ook de dames aan de start, dat is ook een vooruitgang tegenover vorig jaar, denk ik. Hè? Ja, daar heb ik zelf heel hard voor gepleit. Ik vind sport in 2021, hè, 21ste eeuw, dat is voor mannen en voor vrouwen. En je gaat zien, die dames zullen er een hele spannende koers van maken, met hele grote namen ook hier aan de start. De toekomst is verzekerd. Gebeurt er dit jaar nog een aantal wedstrijden of zo? Ja, er zijn nog een aantal wielerwedstrijden altijd op ons grondgebied. Maar dit is toch wel de koers waarmee we het Hageland op de kaart zetten in Vlaanderen. En eigenlijk ook ver daarbuiten. Er wordt veel naar gekeken. Vlaanderen is een koersland. En dat hoeft niet altijd Oost-Vlaanderen te zijn. Dat mag ook het Hageland zijn. Veel succes. Graag gedaan.